Die leegte, dat doet me ook wel wat denken aan... nou ja, aan Schoit in zijn laatste jaren. Hè. Hij had Alzheimer. En de leegte van het landschap bedoel ik dan. Hè. Zo, die kreeg ook een bepaalde leegte in hem. En iets ongrijpbaars. Er is totaal niet meer bijkomst. Ja, hij zelf ook niet. En hij werd ook heel direct in zijn uitingen. Hè. Er zat helemaal geen rem erop. En dat dit landschap, open, puur, geen remming, maar wel leeg en, nou ja, wegebbend. Hè. Die vergelijking is ook wel mooi, want uit Huid werd ook alles weggetrokken. Hè. Het leven, al zijn herinneringen, zijn ziel bijna. En het ebde weg. Nou ja, dan zitten we op een hele mooie plek wat dat betreft. Want hier is het ook, hier ebt het ook wel eens weg, eb en vloed. Maar hier komt het weer en nou ja, bij Huid kwam het niet meer vanzelf. Nou, hier staan ze dan. Zo'n beetje alle schilderijen die ik maakte, hè, de afgelopen 5 jaar denk ik. Of ja, laat ik het zo zeggen, 5 jaar geleden toen kreeg ik het idee om er toch wat een project van te maken. En uiteraard met tussenposes van nou, zoveel maanden en dan weer eens niet en dan weer eens wel. Is dit zo'n beetje een klein overzicht van wat de productie oplevert heeft. En ja, het is wel heel erg nadig. Ik heb ze natuurlijk allemaal wel veel vaker zien, uiteraard zou ik zeggen. Ik heb ze schilderd. Maar in de schilderen gaat het hier uiteraard onbewust wel wat onder de huid zitten. En als het dan heeft en dan zie je het weer eens waarom. Ook in combinatie met dingen en gesprekken die het er wel over heeft en verhalen die het hoort. Ja, dan komt er toch wel wat boven uiteraard. En ik heb ook wel eens gedacht van, goh, waarom ben ik er eigenlijk echt met begonnen met dit project? Wat is de echte reden geweest? En dan denk ik ook al gauw van, goh, nou had het iets te maken had met ja, een soort rouwverwerking of zo. Of een soort troost in fine. Maar ik vind het heel moeilijk om daar een pasklaar antwoord op te geven. Wat het mij oplevert heeft. Nou, ik moest op. Wat is hier dan op? Ik moest er even voorstaan gaan. Even zien hoe het... Dus 2 keer de lengte van mij. echt is. Ach, lieve stuk. Leuk? Ja. Even zien hoor. En toen hij in het ziekenhuis lag, had hij zo'n delirium. Ja, delirium. Ja. Toen werd hij een keer wakker en toen moest hij zo gulen. En toen dacht hij, mijn mem is dood. Ja, dan denk ik, ja, zo met zijn mem bezig. Ja, Dat had hij niet meer bij de tijd. Nee. Ja.
Nee, want inderdaad, wanneer die team moest je ook protgulen, dat weet ik al. Alleen motors die lagen aan de oppervlakte. Maar toen vertelde je ook inderdaad over zijn mem. Had hij een nieuwe fiets gekregen van zijn mem. Als kind zijnde. Ja. Ja, en de kinderlijke balorigheid had hij daar een keer bij een greppeltje delfiets. En die fiets, ja, de wiel brak of weet ik veel. En daar voelde hij hem zo schuldig over nou, als groot man. Begon hij daarover te grienen en te janken. En heel pad. Maar ja, goed, dat hoort bij dat ziektebeeld. Dat hoort bij dat ziektebeeld. Ik doe naar haai. Ja? Ja, echt waar. En misschien dat hij toen met nom. Ja, die heeft uit de kast. Ja, die kast staat. Die heb ik maar even confiskeerd. Ja, hier staat de naam van de batting. De heer Elings de batting. Ja. Nou, dat is voor het eerst dat ik een hemd van Hoyt dan heb. Ja. Had ik nooit gedacht dat nou ooit eens een hemd van Hoyt dan Dat is een heeft. prot hem nu worst. Ik heb ze heel veel uitworsten, ja. En ik heb heel veel maaien hemden gekocht. Ja. Ik weet toen in een batting lag, toen moest hij een eigen hemden hebben. Ja. Ik heb wel 7 eigen hemden voor hem gekocht. Ook onderbroek. En een onderbroek bij Tetsi. Tetsi. Tetsi een beetje normaal. Echt zo'n oude mannenwinkel, oude vrouwenwinkel. En Hoyt is hier nog wel, ja. Een soort Hoyt wel waar. Ja, het waren natuurlijk wel op leeftijd, maar... En toen Hoyt... toen ik begon te dementeren, dan zagen ze hem ook wel magerder worden. Want hij zorgde niet goed voor hemzelf. Nee. En ook met het verskonen. Ja, ik moest eigenlijk zijn hem zeggen dat hij schone kleren aan heeft. Dan begon hij wat te ruiken. Dus dan zei ik meteen Hoyt van, Hoyt moet even schone kleren aan. Ja, nee, maar dat hij Guster al daar. Ja. Dan zei ik, ja, maar Hoyt de wasmachine is heel vol. Kan de krek nog even bij? Dat was wel belangrijk. Het was zonde om die wasmachine zo draaien te laten. Ja. En hier zit het hem nog strak om een sterke billig. Ja. Maar lastarig aan ging dat hem ook sloppig zitten. Ja. En omdat hij gewoon steeds minder werd, ook ouder vanzelf, maar ook zieker op een gegeven moment. En ik denk dat me dat heel erg aangrepen heeft. En dat ik toen ook een beetje begonnen ben met van, oh god, ik wil nooit eens een keer met dat witte hemd doen. Ja. En vandaar dat ik, nou had ik op een gegeven moment dacht van, god, ik wil al zijn kines een keer portretteren in dat witte hemd van hem. En zien hoe dat om je schouders valt. Met je lichamen. Ja, we hadden als poetstoeken voordaan. Hij is die schilderijen haalt er nou uit. En verder heb ik nooit iets met Hoyt in wit hemd gehad. En dan sta je een paar jaar later in een wit hemd van Hoyt te praten. Dat is wel een paar. Zeker omdat de geur er ook nog wat in zit. Ja, dan is krijg Hoyt hij weer wat omerend of zo. Of weer, maar omerend. Ja, dat is heel wonderlijk. Maar zien, ik ga niet nou eigenlijk, ik wil je wat op een foto zetten om de schilderij van te maken. Oké. En zie je, ik heeft dat weer hem te maken, maar kijk, had ik de volgende keer Lieneke of Garnet of Anne vragen, die zal wel heel anders reageren op dat witte hemd. Ook qua wat verhalen betreft. Maar ook in hoe ze het aantrekken en hoe het hun om het lief hangt. Ja, en misschien dat hij is die zelf er al geschreven. Nee, ik moet ook. Dat moet ook nog, Hey Johanna, kist ook toch even de broek uit. Dan wil ik even ook even dat die benen er helemaal komen. De voeten uit. Ik kan alles in dat Garant hier is. Ik heb mijn benen niet skeerd. Nou, moet even inzoomen. Nou, dat ben ik. Kijk, dit had nou nog nooit verwacht. Hè? Dat is zonder oplost. Dan zouden ze dit witte hemd. Dan is niet helemaal eerlijk geweest door mij. Moet Garant er ook zo? Nou ja, die krijgen wat Garant wil. Maar het voelt wel heel gewoon, heel eigen. Zo is dat. Nou, het ze maar even dicht. Ja. Zo. Ik tril. Doe dat je. Zo, ja. Verschrikkelijk. Oh. Nou ja, hier lezen. Schuit hem hem.
Treintje Kuipers en Rintje Helings. In Sint-Jabek. Daar is hem geboren. En nou ja, die worden wel wat bijleren ook. Of loop, weet ik zeker. Ik weet nog dat we wat moeite mee hadden, want hij is in Belgium geboren. Nou, dat klopt wel, maar hij is sterven in Harlingen, in het verpleeghuis. En dus staat er Harlingen op. Want daar is hij, daadwerkelijk overleden. Maar wil hij helemaal niks met Harlingen hebben. Dus toch hebben we ervoor gekozen, want daar is hij. Ja, maar ik had er zijn pan op staan moeten vanzelf. Omdat hij daar hij zijn hele leven woont heeft. Maar goed, het staat wat nu weer. Wel wonderlijk, maar het was een blompje man. Later gaf hij op Nederland Tuinbouwschool gaf hij les in plantkunde en tuinaanleg en zo. Maar als nog zie je wat voor zuidere blompjes had hij ook. Ja, dat is ook goed. Dat moet ook eens even naast. Ja. Ik had zelf ook wel een hand thuis. Ja, maar zie je, had Johanna de vorige keer ook. Dus je moet altijd hetzelfde doen. Zie je, ik kan me wat bewaard zien dat veel meer speelt zelf. Dat Johanna had een heel verhaal dat Johanna dan hem kocht voor Hoyt. Ja, in Beetrum wel bij Tetsi. Tetsi of Vetsi? Ja, nee, Tetsi. Tetsi. Het waren een goede witte hem. Dus die had Johanna ook aan. Dus dan moest er al dus ook maar even aan. Hè. Maar misschien mag hij wel even hier achter omkleden. Oh. Eigenlijk moet als dat ik foto's neem, moet eigenlijk ook even de broek uit. Dat het hemd en als hij de blote voeten gaat. Anders zit die broek zo onder dat hemd. Dus, maar als het eerst wel even ik wil eerst broek aanhouden. Ja, maar zie het ook wel even uit. Ik moet even de BH wat ook uit. Ik moet niet te veel bandjes zien. Oh, je man helemaal niks. Nee. Het is druk, je man al. Ja, maar die hadden benen niet scoren. Als dan hij denkt, we zien dan in lopen. Wil ik hem dan in lopen zien? Nou, gewoon in broek en trui. Een trui. Een trui en overhemd eronder. Ja. En broek. Ja. En dan het liefst een stikkende trui. Ja, niet netjes. Ik denk aan heute in stikkende kleren. Ja. Dan denk je niet aan hemden. Nee. Zo. Nee. Je hebt niet iets met witte hemden. Nee. Nee, ik zie heute meer lopen in, weet ik wel, zo'n Manchester en broek en dan zo'n broodachtig iets. Ja. En een overhemd. Ja. Ja, nee, niet in het hemd. Nee, dat is die associatie. Die gedachtenherinneringen die worden ook heel veel bepaald, hè, wat het betreft, is je laatste jaren. Nou ja, dat is nog wel wat meest in het hoofd zit. Ja. Zuiver de tijd dat na hem. Ja, toen is je wat veranderd. Toen had je meer met hem. Ja, op zo'n manier. Ja. Moest je meer om denken. Toen, de verhoudingen veranderden wat. De hele situatie. Ja, dat zit je nog het meest Ja. vooraan in het geheugen. Ja. Ja, toen men nog leefde waren het inderdaad... De rollen draaiden wat om toen men voortraakte. En zeker later, toen hij wat ziek werd, toen moest hij me echt meer verzorgen. Ja. Toen waren de rollen echt omdraaid. Ja, hij kon niet eten meer koken. Moest toen een jaar lang had hij alleen maar wortels eten. Omdat hij dat lekker vond en ook makkelijk. Ja, maar hij dacht ook niet meer aan na om voor hemzelf te zorgen. In de geest was het helemaal weg. Ja, precies. Ja. Dat vond ik zo mooi bij Hoyt. Later, dan, toen hij ziek was in mager. Dat zag ik nog wel eens in het witte hemd. Maar dat... Je werd het vroeger een sterke kerel was. Ja. Werd het nou een hele sneu, zielige man. Totaal ook lichamelijk al wat taal. Ja, precies. Kan het zo? Nee, ja, gewoon zo. En dan gewoon ook naar mij kijken. Oh. Beetje minder. Ach nee, hou toch op. Stop maar niet. Ja, had ik portretten schilderen en met name, hoe schooit dan dat. Het heeft wel wat van het landschap. Kaal en het is wat het is. En ogenschijnlijk, maar wel heel veel vragen oproepen. En ja,
ja, een soort... Hoe moet ik het zeggen? Nee, vragen oproepen. Die te maken hebben met je jeugd. Ik ben grauwer als hij. Dat is het eerste dat ik bespeur. Mijn ogen hem. Ik heb er nog twee niet. Sporadisch heb ik ze aan. Maar dat is mooi, ja. Die vet wel. Associeer je dan ooit niet met een wit hemd? Nee, totaal niet. Nee. Want dat hemd, dat waren alleen maar de zomer dan vanzelf. Al het echt heet waar. Ja. Maar dan mocht het... Ja, dan moest het verschrikkelijk heet weten. Dan wou hij nog eens wel eens... Dus die associatie die heeft toch helemaal niet? Nee, wat minder dan hij. Ja. Het ging voor mij veel vlugger als voor Jim in wezen. Kijk, ik had er geen schuldgevoel als een overgang. Want dat was duidelijk. Ik had wat ik kon. Het was duidelijk dat ik niet die hulp bieden kon die Jim boorden. Want ik zag gewoon. Het kon praktisch ook niet. Ik zit 200 kilometer. Dat was ik niet beginnen aan. Maar wat mij bijbleven is dat ik sprongen zag en zien achteruit gaan. Die Jim. Ja, had ik dat zo, dan wist niet meer. Omdat je hem elke dag zag, dan ging dat voor hem veel stadiger. Ik schrok elke keer. Als een beetje. En ik zag dat op een del ook niet zo bot als hem. Ik zag alleen maar die lijn eronder nog wezen. Dat hem dan voornamelijk bijbleef. En dat uiteindelijk zo hard ging. Dat is nou zo'n jaren 70 voetballer. Met Wilhelms. Wat valt daar in die dikke tien? Ja. Dat skill is er wel hoor, dat ben ik niet op. Misschien maar wel. Dat ligt er dan bij Haan van Rijnel hier. Dat ligt er nergens op. Dat is verschrikkelijk. Kan weer. En zo is het. Ik schil het ook zo, hè? Dat staat wel. Ik weet nog, wanneer nou precies Alzheimer, tenminste wanneer wij het ontdekken, dat is maar niet helemaal. Ik weet wel, hij had wel vaker wat wonderlijke, nuivere dingen. En zo ken ik hem ook. Maar op een gegeven moment, ik weet nog goed, toen moest hij bij het huis op met de trap. Want hij moest verven of zo, of de geut moest hij leegmaken. Ik weet niet precies meer, maar toen dat zei hij dat hij dat doen gaan zou. Dus toen zag ik hem de schuur komen met de fiets. Ik denk, nou ja, hij moet even wat halen of zo, of weet ik wat. Hij moet even de buurt in. Maar toen zette hij de fiets tegen het huis aan. En dan zou hij bij de fiets opklimmen. Ik denk, nou, dit is een grapje niet. Ik denk, man, doe even normaal, jong. Wat doe het? Ja, en toen had hij het in de gaten van, nee. Toen maakte hij er wat een grapje van en zo. Maar dat was eigenlijk al een eerste indicatie dat het niet helemaal, dat het wat in de war was. En en toen, het werd echt een beetje verontrustend op een gegeven moment dat hij eens eten komen ging en dat hij niet de pan op het gasfornuis zette, maar de born, de glazen born, het servies, ik maar zeggen, dat hij dat op het vuur zette en dat het aan de spatten. En dat hij er op een gegeven moment ook in staan ging. Dus toen was ook overal bloed en toestanden. En toen was het echt zo weer van, nou ja, dit klopt niet. We moeten maar eens even een ziekenhuis of een dokter bezoeken.
Garmt, ik zal dit de bedoeling als het witte hemd even aantrekt van Hoyt. En zie ik dat ik even voor die pakken. En dan zie ik er even over heen. Nou, ja, dan moet dat weten. Ja, nou, even ben hier. Wanneer ben je bewust van bliksem? Dat gaat niet goed met Hoyt. Nou, toen is het vooral toen is het tikje had. Ja. Toen is je het ziekenhuis bedaard en dan kwam je weer thuis. Nou, toen leek het eigenlijk niet zo gek. Maar het had hem niet goed. Nee. En ik denk ook dat dat een rol met speelt heeft. Misschien, ja, dat is ook vaak. Ja. Proces, ja. Maar dat weet je niet. Nee, dat weet je niet. Maar het vergeet achteren dat heeft ook. Dat heeft wel een beetje metmaakt, ja. En dan had je soms ook wel prolol in van mij. Ja. Had hij dat vergeten, dat deed hij verkeerd. Of... Ja. Maar ik geloof niet dat hij er zelf prolasten had. Nee, ik weet dat hij op een gegeven moment de plantienaam vergat van in de tuin. En dat vond hij wel erg. Ja. Misschien hij wimpelde dat ook steeds voort van, nou ja, het hoort erbij. Ja. En, maar dat... Ik ben toen een keer met hem mee geweest naar het ziekenhuis. Dan moest hij zo'n test doen om te zien of hij nou inderdaad dementie had. Nou ja... Dat werd hem niet meer? Nou, heel veel dingen niet. Maar ja, dat deed hij er ook wat lager over. En hij wimpelde dat wat weg. En hij praatte daar wat omheen. Hij was niet... hij kon er niet echt erkennen, zeg ik maar zeggen. Nee, want dan zag ik nog wel zitten bij die oude wifi's. Ja, voornamelijk vrouwtjes. En die waren helemaal van de wereld. Ja. En ik weet ook niet hoeveel hij dat metkregen had. Nee. Nee, nou, ik weet wel, dan liep hij daar weg en dan zat hij zo wat uit te kijken en dan wat zo. En dan ging hij de merg been, zo van, dan laat hij hem hier achter. Nou. En ja, nee, dat was niet noffen. Maar goed. Bliksemgarend. Nou, druk jij dat ding. Ja, dan moest je niet lachen. Dit is het enige schilderij wat ik noemd heb naar het beetje naar het thema van de tentoonstelling Alzheimer. Omdat ja, hier komt alles wel een beetje bijnander. Ik heb namelijk ook op de achterkant van het doek geschilderd. En als het erop schildert, dan trekt de verf er heel erg in. En dan krijg je iets heel diffuus-achtigs. En dat vond ik ook eigenlijk wel wat passend bij het onderwerp. En dat is ooit in zichzelf verdween. Een beetje implodeerde als het ware. En hier wordt het leeg. Er verdwijnen dingen. Dat heb ik ook open laten. Het vertrekt, gaat weg. En en ook een beetje de grauwe kleur. Het leven er wat uit, langzamerhand. En de leegte, de dofheid in de ogen. De blik van toch, kinderlijk leeg, zoals ik al zei. Wat skrikkerig, ook nog wel wat verwonderd, maar meer zo van wat gebeurt er en waar ben ik en wat gebeurt er om me heen. En, dus met dit schilderij daar ben ik wel heel blij met. Ja. Het aardige is, het is op een oud schilderij geschilderd en daar staat nog meer. Het wordt ook een keer geschilderd, nog heel lang geleden, maar zo'n dan gebruik je schilderij en dan maak je schilderij en ben ik er niet tevreden over. Dan schilder ik op de achterkant. Dus dan zou die zitten een beetje op de achterkant van het mens. Nou, dat vind ik wel een mooie gedachte. Ja, nou, dit schilderij dat symboliseert een beetje
dat het over en uit is. Het is gebeurd. Ja, alle schilderijen zijn eigenlijk van de voorkant. En dat is zijn gezicht nog ziet. Maar dit is, nou ja, ik zei het verhaal is over. En hij gaat voort. De tent is uit. Bo, mijn zoontje van 7, die had een paar keer Rint nooit kennen. Ja, een half jaar, maar goed, maar dat weet ik vanzelf niet meer. Maar doordat hij wel heel vaak zag wat ik aan het schilderen was en hoe ik ermee bezig was en de verhalen die ik hem dan wel eens vertelde, ja, had hij toch een soort beeld gekregen van hoe paar keer Rint was. En op een gegeven moment reed Reiner met hem langs het kerkhof in Sint-Jabek, waar die begroeven is. En met een vriendje ook erbij in de auto. En toen begon hij te vertellen over Paken Rint. En toen kreeg hij op een gegeven moment de tranen in de ogen. Zo van, goh, ik mis Paken Rint. Zoiets in die trant. Nou, dat is natuurlijk wel heel mooi, want hij had hem nooit kennen. Maar door de schilderijen en de verhalen en hoe ik ermee omging, is het voor hem leven gaan. En ja, misschien dat wel het mooiste wat ik bereikt heb met die schilderijen. En dat had ik nooit bevroeden kunnen. Dat nog eens zo'n uitwerking op Bo hebben zou. Dat vind ik heel mooi. En dan denk je ook op een gegeven moment van ja, goh, wat is het toch verschrikkelijk jammer. En daar ben ik me steeds meer van bewust worden. Van goh, nou ja, Bo die had nooit met Paken dingen doen kunnen, spelen kunnen. En ik, ja, dat gevoel, dat heeft mij nog het meest beklijft. Dat gemis. Ja, ook dat ik het hard mis vanzelf. En de manier waarop. Maar dat ik nou mis van hoe Bo met Paken spelen kunnen had. En leuke dingen doen kunnen had. Kijk, Paken mist dat niet. Maar blijkbaar dat Bo dat op een of andere manier wel mist of zo. En ik denk... Nou, dat had het mij opgeleverd. Nou, meer had ik niet wensen kunnen. Dus... daar ben ik heel blij mee. En ik hoop dat, dat het werkt. Anderen ook enigszins wat troost bieden kan. En wat mooie gedachten bovenbrengen laten kan. Van hun dierbaren. Die er niet meer binnen. En dat zou mooi wezen.